Goedemiddag, welkom in Doch het van in de Warp. Mijn naam is Vrouwtje Veenstra en together met Jouke Hoekstra presenteren wij het programma Doch het van in de Warp in Samar. We bezieken je om deze week je in de kunde komen te letten met het warp Samar en Harren inwoners. Samar had naast de karakteristieke coulissenlandschappen een soort industrie. Een van de bekende fabrieken is het destructiebedrijf Sonac en Dame Shipyards. Bij deze scheepswerf wordt de zonnebloem bouwd. We beginnen dan met ons eerste item en dat is de Moene als kunstobject. Ja, dank u wel, vrouwtje. Wij zijn hier zelf weer op een prachtige locatie waarin Samar, naast Noordmoene de Hoop. Dit is de enigste Noordmoene in de gemeente Tjextradeel. En Noord is het Frieske woord van koren. En wij hebben Samar de kunsters vragen om de moene in hun vakgebied te matchen. Naast mij staat Sitske Rimmersma. En Sitske Rimmersma is de beste schilderes die we hier in Samar hebben. Sitske, kerst u mij wat vertellen waar je de moene van maken hast? De moene die ga ik maken voor acrylverven. En de buurman die had even een houten paneeltje van mij maken. Want ik vond het linnen net mooi. Nee. Dus ik denk even op mijn houtpaneeltje. En ik vind dit mooier dan op linnen. Ja. Door zijde krijg ik al even mee van... als ik wat langer de tijd kreeg hier, dan hiek ik van heel oor materiaalsoort maken. Wie is het dan mee maken? Van olieverf. He, maar dat had lange droogje. Dit kerst mijn water dwaan, dus dat droog het samen. Ja. Nou hast daar ik een prachtige schilderij staan van een moene van een 4, zegt ze. Maar is dit nou die specialiteit om gebouwen te verven? Nee, daar hou ik helemaal net van. Want ik ben net zo lijnderig. Want bij mij gaat alles een beetje heen en weg. Ik kom meer van honden en naar bijna schilderen en zo dingen. Ja. En kerst u die een werkje ook van haar? Nou, nee, dit is een hobby. Ik ben interieurverzorgster en dus dan pak ik dit op. Dat vind ik mooi om te doen. Exposeer strek mij? Nou, momenteel hing je mijn werken bij Verzomeren in Burgum. Bij restaurant Verzomeren in Burgum. Oké. Sitske, bedankt. Doe Master er even aan, meidje. Wie wens je je een heel veel succes. En ondersteunende zaterdag dan kunnen we zien hoe het worden is. Ja. Dank u wel, Sitske. Wij gaan nu naar de smoekenhoeken waar het vrouwtje zit. En bij mij in de smoekenhoeken daar zitten Peet Mulder, Johannes de Jong en Tine Strijker. Ik begin eerst even met Peet Mulder en Johannes de Jong. Want zou je hem alle wel een beetje weten, is het vaak zo dat als je terug het landschap van Friesland rijdt, want net alleen nog in Samar, het is overal, dan zul je overal troep lezen. En het is samen dat de auto's uit mieteren of bij op een fiets liggen samen een poeder achterloos achter hun neus del vallen. Nou gaan ze overal vaak in de warpen wel hemeldagen. Maar wij hadden natuurlijk 2 kanjers van man die echte hemel, dat zie je van Samar binnen. Ik begin even met jou, Johannes. Hoe ben je zo vierkam om dit te doen? Want het is net een echte ski en putje, lijkt het mij. Valt best mee. Het is dankbaar werk. Eerst ben je vlak bij de door en later breid je gebied steeds verder uit. Maar hoe hij dat zo oppakt? Wat wie jouw motivatie? Nou, je erg je er blauw aan en dan kan je het beter oproemen als dat je er gewoon erger is. Maar ga je net zoiets van, nou denken ze dadelijk van, ach, er zijn altijd wel mensen, nou ja, die roemen dat wel op, ik let het maar mooi vallen. Of is die gedachte, komt die net bij je op? Nee, als je het 1 keer oproemt, krijgen ze het steeds kinder. En dat er minder bijgooid wordt. Zo, zo moet het eigenlijk wel dat mensen denken van, hé, je lijkt niet, dus ik maak je er neer del gooien. Peet, wel is je al dat spul wat jullie gemeen nemen in een huis? Nou, ik ga een afvalcontainer van de gemeente zelf. Daar gooi ik het alle in. En ik ga altijd mijn fiets, met een paar amers, ga ik bij Del. En als ik die weer vol heb, ga ik met een huis. En dan ga ik bij de Sonac, daar ga ik nog een container staan. En daar kan ik het nog in gooien. De afstand minder 4, zeg maar. Ja, want ik zul je heel wat poeden lezen. Dit is eigenlijk wat je al een beetje ophelje. Ja. En dat protte flessen en blikjes. Ja, enorm volle. En dat is, ik ga nou... wel de hoofdzaak van dit spul. Maar ik wil moffen van werkmoffen, zeg maar, van dieselolie, van sportleren, ban, van alles. Je kent ze gek net betekenen. En Johannes, hij wel eens hele vreemde dingen vond? Ja, heer.
Oude band natuurlijk wel, soms 20 brommerbanden. Dat soort wordt er echt bewust deelgooid. Amers mij frituurvet. Maar dan bellen we de gemeente op en die hellen dat wel op. Maar ik wil wel aparte dingen waarvan je teken van hoe kan mensen dit nog voortsmieten? Ja, het wordt bewust dingen en denken van, nou ja, het is een stil eindje. Er staan net volle hoezen, kwak het er maar del. Bij wie er al. Een hele rare instelling, maar ja. Ja. En nou, ik vind dit al heel wat. Je had van alles meenam. Tine Strijker staat hier ik en die had een grote mottenklapper in de hand. En wat wil je daarmee doen? Johannes was even die modderklapper beet horen. Ja, vrouwtje, ik wil nog eens even wat vragen tussen mensen. Waar vind je hem ergert hem extra aan al deze troep aan de kant van de dik? Wil je hem nou even de vinger opsteken? Nou, ik vind dat best wat raar, want als ik nou vraag je van waar had die rotzooi de del gooit, dan wijs je hem ineens alweer naar een oor. En meiden we aan de hemeldij, ja, dan wijzen ze op een voorholen of een volle slimmer. Doe best gek. Maar, ja, ach, wat kan schelen je van? Wij hebben 2 man die zwaar van een zoekerskindse maar. En wat ik nou met deze modderklapper wil, nou ja, 3 carrière, ik dacht van alle jassa. Laten we er mijn wat verzwaar hier dat ze maar skin is en bloot. En ik wil deze man en deze vrouw bedanken voor hun bijdrage hier alvast aan. Wij gaan er nu over naar de quiz Ik houd van Samar. Van de Smoekenhoeken ben we onbelangen in de quiz Ik houd van Samar. Deze keer hebben we zelf een mooi speeltje bedacht. Wij gaan nu Frieske woorden opschreeuwen. Ik ga een Hollands woord. De meeste keren die moet het van mij even vertalen in het Fries. Naast mij staan de Soos en de volleybalvereniging. Hebben de pen en papier in omslag, dan komt je eerste woord. En dat is volkorenbeschuit. Volkorenbeschuit. Je mij hoe is een mijlkoor? Je moet vast dat je wel tussen in de kasten staan. Volkorenbeschuit. Maar hoe heet het dan in het Friesk? Je moet er maar proberen met een fluitje in de molen. Doe het maar eens in de molen. Ik zie het 2 heel verschillende dingen komen er hier op papier te staan. Je mij wel even omschreeuwen, want dan heb we het volgende woord. Ik weer meidje. Even zien. Nou, ik wil ook graag het antwoord van je zien even in de camera horen. Zodat de jury ik even goed zien kan wat je hem opschreeuwen had. En dan geven we nou over naar het volgende woord. En dat is dorpsschoolmeester. Dorpsschoolmeester. Naast mij staat een dorpsschoolmeester. Welk dorp had dat Sint-Wurg nog? Binnen protte leraren die wijnen om uitens en komen dan elke dag naar hun squaltje op een dorp. Maar je naast mij, deze man, links van mij, dat is een echte dorpsman. Master. Dus even zien. Nou, dit is wel aardig gelijk, denk ik. Even de laatste letters weer opschreeuwen. Het oor wordt maast wel een beetje vleugel, lijkt het me. En het mij weer omhoog houden worden. En de jury die had het beste jongen, denk ik, draaien een beetje naar links. Dan kan de jury het zien. Dan hebben we ondertussen weer het volgende woord. En dat is ouderensoos. Ouderensoos. Dat ben weer de dames van mij op de rechterkant en van de kijkers aan de linkerkant. Deze meesten ben lid van de soos in Samar. En gelukkig is de soos ik weer aardig uitbreid. Maar meerdere meesten, en er kan altijd meer bij, want deze meesten op Wednesday, meestal op Tuesday, meestal door de gezellige speeltjes met elkaar in de Warpshoes de kamp. Dat is even zien. Deze meesten gaan er net zo volle. Dat is even zien. Ja, je mag wel omhoog houden graag. Je mag nog alleen weer een keer omhoog houden. Ik ken de jury weer even zien. Bij ronde A
wij zullen even zien welke dat het beste uit de bus kwam. Dus ook even naar de jury. Wietske, welke wie het beste? De Soos toch! Een applaus voor de Soos. Zij wie de winnaars van de Soos van de quiz. Ik houd van Samar. Je hebt haar juist een genietje gekend van een prachtige soap. Daar hebben we een protreactie op gekregen. Joet, Giorgio, naar deel 12 van uw soap, Kjellerleefde. Niet vergeten met dingen. Wist jij daar een shot? Schik maakt het in contrast mensen het kris. Of in onbeschaafd mensen het beschaafd. Riet, wist u wat een spreekwoord is? Het is anders dan morgen. Denk ik. Riet, wist u wat dit spreekwoord betekent? Op twee man een aap, in ziede een blad, die had en hoort een eigen blad. Ja, wist wel hij dat was shot? Op schik maakt het in contrast mensen het kris. De dijstelling. Elke inwoner van Samar tussen de 16 of 18 en 60 jaar moet een functie hebben binnen een Samarder vereniging. Waar is dat voor? Waar is dat zin? Stek de kaartjes maar omhoog. Ja, ik zal eens even jaren. Ik ga hier eerst even heen. Vertel, waarom is er op zin? Omdat niet iedereen geschikt is voor een functie in het bestuur en je kan niet iemand verplicht stellen. Nou, dan wil ik nog eens even hier van de jongeren jaren. Dus even jaren, hier. Waarom is het er op zin? Omdat soms vinden mensen het net leuk. En het is eigenlijk gewoon je verplichting. Kies mensen net verplicht je. Duidelijk. Wie is er voor? Waar hier nog meer in? Ja. Ja, ik vind eigenlijk ook inderdaad als het net verplicht is, maar het is wel een goed ding dat iedereen zijn steentje bijdraagt in een vereniging. En hier zit nog hier maar een mooie green briefje.
Ja, ik vind ook dat het wel... maar dat het iedereen beschikbaar stelt... dat zo'n vereniging ophouden. Dat is ook niks. Heel erg duidelijk. Nou, ik denk dat dit wel voldoende is. En wij gaan dan nou over naar het talent, Jouke. Ja, het talent. Talent moesten we ziekje van Omroep Friesland in het dorp en bij Huis Beersdien. Hier komt een man omrijden die bekend is van het programma Heer. Je hebt hem al een production in de tune van Heer. Sibren Venema. Op een gigantisch grote motor. Applaus. Sibren, waar heb je zo'n soort motorkes kepen? Die ben net de cape. Die ben net de cape? Nee, deze ben helemaal zelf maken. En ik hier draaien, de eerste wie in mijn motor met 6 pan. Had je al alles meedraaid in een optocht. Ja. En 25 jaar lien. Even te begrijpen. En dus, ik uiteindelijk, die is 25 jaar lien. Nou, prachtig. En je bent heel oud en je hebt zelf toen de prijs won omdat het vanzelf zo liets motorke weer. Had deze motorke namen? Deze heet Ukkepukje. Maar nu had ik nog een en die is nog lietser. Nou, dat lijkt me haast sterk. Ja, nou, die zit namelijk in deze koffer. Ja, in de koffer zit nog een lietsere motor, zei Sibren. Wij zullen eens even zien of dat inderdaad bier is. En zowaar, daar komt een volle lietsere motor uit. Dit zal Ukkie Pukkie wijzen dan, denk ik. Ukkepukje. Dit is Ukkepukje, ja. En is dit dat motorke wat wij Sibren mij op Heer zeggen constant? Dat klopt, ja. En dat is de laatste keer dat ik er een keer op rieden ga. Ik ried er dus nou net weer op. Nee, want Sibren kan nu op een grotere motorke ben. Deze wie 34 jaar oud. Toen had Sibren gedacht, ik ken hem nog lietsere meidje. Ja, deze is ik 34 jaar oud. Zo'n Sander is er bouwd. Hier had ik nog eens een keer naar New York geweest, naar een tentoonstelling. Dat hier had vierde voortwest en dat ik voortwest had. Hartstikke mooi dat wij dat even zien mochten. En die beelden van Heer, nou, die ga je nou even mooi aan ons uitleggen kennen. Wij hebben in Samar een hele protte meisje die net Friestalig zijn. En wij willen vanzelf ook graag dat deze meisje inborgeren in de Friese taal. Wij jou de kans in het Draaihoeske. Wij gaan nou oer naar het Draaihoeske. Zij Riet, wist u wat dit spreekwoord betekent? Al klaait men een aap in siede en brad, het bluwt een aap in een nek en got. Ja, wist waar hij dat betekent? Op schik maakt het in onkras mens niet kris, of in onberaad mens net beraad. Wij gaan nou de minuut van. Waar ben je jou? Thea Hummeling. Wat organiseer je jou? 3 keer per jaar een Iependag, een themadag. Waar en wanneer is het? Je krijgt een minuut de tijd om dat te promoten. We hebben 3 keer per jaar op het Groene Nest een themadag. We beginnen 12 mei. Dan hebben we 28 juli en 29 september is de afsluiter. Elke themadag heeft een thema. We beginnen met een nijbegin. We laten daar zien dat er skiën geskeerd worden, dat de fruitbomen snoeid worden. We hebben brietmachine weer heen die lezen en we hopen dat er een heel soort hintjes uitkomen. Er is een merk, de kraampjes met tomatenplantjes, jitbijplantjes en van alles en nog wat. Meeske maakt maar gauw heen en keer te zien succes dat er een themadag is. Hartstikke bedankt, Thea Hummeling. Ja, en dan ben we al haast waarom de eindkomen van deze tweede uitsturing live vanuit Samar. Jong, dan wordt het programma vanzelf weer herhellen om jou te zien op Omroep Friesland. Morgen tussen 9 en 11 uur, daar staat Samar centraal in het programma Muziek in Bedrijf. Om kwartier te zien zal Harry namens Samar nog een prachtig introductiepraatje horen. Wij gaan over naar Muziek uit Samar. Een paar Elien wie er een paar vrouwen van de Finnen en de Jester die dachten, wij kennen goed drummen. En dat hebben ze jaren letten. En Joert, hebben ze na één keer weer de vetten van Zolder hellen. Zij zullen van je jaren letten Femme Fatale.
Ik wil graag je aandacht van muziek uit Samar, Femme Fatale van de Finne en de Ester.